Steeds meer politici worden in ons land bedreigd. Afgelopen woensdag nog stond er een man met een brandende fakkel voor het huis van Sigrid Kaag en schreeuwde complotleuzen. Hij deelde deze beelden zelf via sociale media. Ook Hugo de Jonge heeft ze gezien en weet helaas maar al te goed hoe zijn collega zich voelt. Hij vertelt, gisteravond zag ik een filmpje voorbij komen op Twitter waarbij dezelfde man bij haar voordeur stond die ik ook bij mijn voordeur had gezien, met een heel heftige en ernstige bedreiging. Dat hakt er zo in thuis. Hij wil Sigrid dan ook enorm veel sterkte wensen. Ik vind het echt iets om je heel grote zorgen over te maken, het gaat je echt niet in de koude kleren zitten, vreselijk. Even later vertelt Hugo dat het voor hem en zijn gezin vanwege alle dreigingen steeds lastiger is om hun leven te leiden. Er zijn wel behoorlijk wat beperkingen, maar we proberen het zo goed mogelijk te doen. Het is ontzettend heftig geweest de afgelopen tijd, maar dat heeft ons ook een heel hecht team gemaakt. Dat is denk ik de mooie kant ervan. De afgelopen weken is er elke dag wel een incident geweest aan zijn adres, van mensen aan de deur tot bedreigingen. Maar volgens de minister wordt er ongelooflijk goed op hun veiligheid gepast. Het is werkelijk fantastisch dat we op hun inzet kunnen rekenen. Daardoor voel je je ook weer veiliger, aldus de politicus. Qua werk beïnvloedt het me niet. Ik heb geen stap minder gezet, geen woord minder gezegd om bedreigingen die aan ons gericht zijn. Maar thuis kruipt het toch onder je huid en voelt het minder veilig. Waarom hij dan toch zijn werk blijft doen? Hugo legt uit, het is ook heel mooi om het verschil te maken in het leven van mensen. Dat is, vind ik, de kern van het politieke vak, dat het een prijs kost, dat hoort er wel bij,